In plaats van mijn jasje heb ik nu even een vest aangetrokken. Want ik ben in Metrik en ik ga op bezoek bij Mark en Nicole Litjes. Ik ga vandaag de kassen in. Goedemorgen. Hoi. Welkom bij Litjeskweekerijen. Emiel, goedemorgen. Met Mark. Hoi Mark, Hey. Nicole. Wat ontzettend leuk dat ik hier te gast mag zijn. Ja, vinden wij ook heel leuk. Ja. Kom maar, gaan we naar de kwekerij. Ja, leuk, daar kom ik natuurlijk voor. Ja. Ik ben wel heel benieuwd. Dankjewel. Met de kousen. Ja, wauw. Mooi hè? Dit is een oppervlakte. En ik me denk, ik kom aan een prachtige paprika kweker en ik zie overal paprika's hangen, maar dat is niet de tijd nu, hè? Nee. Dus planten staan er net een weekje in. En hoeveel staan er hier nu? En deze kast staan er nu 150.000. En hoe lang duurt het voor je de paprika's aan het hangen? Voordat wij de eerste gaan oogsten is het rond 20 maart. Dus dat duurt nog even. Hoe word je nou in één keer paprika teler? Hoe is dat nou gegaan? Ja, dat is een goeie. Ik ben zeg maar de tweede generatie. Mijn vader heeft het bedrijf opgericht. Hij is begonnen met sla, met koolrabi, tomaatjes. En toen heeft hij op een gegeven moment mijn vader een overstap gemaakt naar paprika's. En toen op een gegeven moment ben ik in het bedrijf gekomen. Er is voortdurend discussie over verdere verduurzaming van alles wat we aan het doen zijn. Hoe zijn jullie daarmee bezig? Op het einde van het jaar hebben we heel veel plantenresten, afval van deze paprikaplanten. Daar zijn we aan het kijken naar verduurzaming. En de eerste stap is nu dat wij een proef doen met cellulose touw. Dat is afbreekbaar touw. Standaard gebruiken we synthetisch touw, dat is niet afbreekbaar. En we zijn een proef aan het doen met cellulose touw, om het wel te verduurzamen. En anderzijds in de verduurzaming naar fossiele brandstof, dat is nog wel een lastige, want geothermie is ook een hot item, zeg maar, wat moeilijk is in Noord-Limburg. Anderzijds kan het zo zijn met een houtketel, maar dat staat ook ter discussie. Dus we hebben daarin wat uitdagingen. En hoeveel mensen heb je dan ongeveer aan het werk? Ja, rond. En ongeveer 65 mensen aan het werk. Kom je makkelijk aan arbeidskrachten? Redelijk. De arbeidskrachten zijn met de productiemensen redelijk goed. We hebben ook inmiddels 3 statushouders. Daar werken we heel goed samen met de gemeente Horst aan de Maas. En dat werkt gewoon 2 uit Eritrea en eentje uit Iran. En dat gaat heel goed. Hey, maar nu is het gewoon wachten tot maart. U zegt het heel simpel. Maar planten groeien niet vanzelf. Nee, dat is waar. Dat is waar. Ja, maar je kijkt volgens mij wel uit naar het oogseizoen, of niet? Ja, dat is altijd. Fantastisch.